Strain. You try to fill it up with material things until you wake one morning, reality finally dawning. Ooh, these are just trivial things. Ooh, there's so much more life can bring, 'cause whatever a friend needs, make our life complete. Wat is jouw mevrouw? Wat is jouw probleem, mevrouw? Nou, die man van mij, daar ken ik echt niet door. Die is zo... Hij denkt alleen maar om hemzelf, net om oren. Hij is zo egoïstisch. Mevrouw Willemien, wat is jouw probleem? Nou, het liek het kret of ren ik toch de hele dag te kuieren. En als het niet bij de hoen is, dan is het wel maar jou de mens komt. Ik heb er een bedruk, maar ik kom nergens over zo'n taak. Mevrouw van Kampen, wat is jouw probleem? Probleem? Ik? Volgens mij heb je een probleem. Zullen wij hier nou eens even zien? Laten wij maar eens even om je draaien en kunnen wij zien wat jouw probleem is. Ga maar zitten. Dat ben ik net wend. Wat is jouw probleem? Als je, dokter Russie, je weet er zelf wel, als je ouder bent, alles begint van mij. Hé, nou, zeg. Ja. Ik snap niet wat hij... Volgens mij heeft hij maar zelf een probleem. Maar weet je wel wat je daarvoor betaalt? Oh, we hebben die te is. Ja. Oh ja. Hé, dokter Russie, oh beste man, je bent mijn liftende engel. Ja, nou weet je wel. Hé, meiden. Ja. Ja. En dat is
soms dat toch niet is helemaal, heel hè? vies, hè. Dat snap ik wel. Dat is nou die man die vertient, het was gewoon een rusje. Ja, maar hij is ook niet heel Maar zou je nou het verstandig. idee hebben dat hij nou werkelijk helpt? Ik heb mijn twijfels er wel wat bij. Ja. Ik vind hem altijd wel heel verstandig, ja. Ja, die man. Maar dat volgens is mij wel is weer hetzelfde zo, gewoon een probleem hier. Material things until you wake one morning, reality finally dawning. Ooh, these are just trivial things. Ooh, there's so much more life